Welkom kijkers bij een nieuwe aflevering van Aan Tafel Bij. Kleinere visjes en af en toe zat er eens een groot aan. Maar het is vooral heel leuk om te doen. En het enthousiasme, dat is vooral het allerleukste. Welkom bij een nieuwe aflevering van Aan Tafel Bij. En deze keer zijn wij hier in Axel bij Bar Salud. Op zijn Spaans een beetje. Vandaag heb ik twee mensen bij me van de Rotary in de gemeente Hulst. Rudy Tieleman, welkom. Dankjewel. Max Peters, welkom. Jullie zijn van de Reinaertsfietstocht, die de Rotary elk jaar organiseert, neem ik aan. Dit is de 27e keer, dus dat mag je wel zeggen. Ja. Ieder jaar organiseren we hem. Alleen coronajaren niet, maar voor de rest is hij er ieder jaar geweest. Kijk, daar kan inderdaad een klein haperingetje tussen zitten. Ja. Rudy, mag ik vragen, de Rotary, wat is de Rotary? Nou, de Rotary is een internationale serviceclub. Die is er voor het welzijn van de mensheid, van de cultuur, van dieren en natuur ook. Ja. En die telt ongeveer 1,2 miljoen leden, verdeeld over 46.000 clubs. In Nederland zijn er 500 clubs en die hebben samen 16.000 leden. Oh, dat is best veel. Ja, en wij houden ons bezig met het faciliteren van financiën voor stichtingen die beroep op ons kunnen doen. Maar het moeten wel goede doelen zijn natuurlijk. We hebben een afdeling community die dus alles onder de loep neemt en beoordeelt of dat het juiste doel is. Maar het kan ook handen uit de mouwen zijn. We kunnen bijvoorbeeld ook een kookcursus geven voor mensen die alleen zijn en die bijvoorbeeld rond de kerst is een avondje een maaltijd dat voorgezet wordt. En dan kunnen de leden die kunnen koken, die kunnen dan dat arrangeren, zeg maar. Ja. De Rotary bestaat uit een hele hoop leden en onderdelen, hè? Verschillende clubs in Nederland. Is het puur opgericht om, heel kort in de bocht, natuurlijk geld op te halen voor goede doelen, om terug te geven aan de maatschappij, zou ik maar zeggen? Ja, dat is wel een van de speerpunten. Ja. Hè? En wij hebben dan in Hulst, dus inderdaad door de loop der jaren hebben we daarover nagedacht welke doelen het meest geschikt daarvoor zijn en waar we het meeste geld per doel mee kunnen genereren. Ja. En dan zijn we toch wel op een drietal topics uitgekomen. En die doen we nu al een aantal jaren. We zijn gestart met de Matthäus Passion. Ja. In de Basiliek in Hulst. Daarna hebben we de Dijken en Kreken Rally hier door Zeeuws-Vlaanderen gehad. Ja. En nu staat op 21 juni de Rotary Fietstocht staat op het programma. Ja, de Reinaertsfietstocht. De Reinaertsfietstocht. De bekende Reinaertsfietstocht in Hulst. Max, jij bent de voorzitter van degene die dus de fietstocht organiseren. Van de kleine commissie die de fietstocht organiseert. Ja, dus we zijn eigenlijk opgedeeld in commissies die dus allerlei zaken organiseren of goede doelen bepalen of wat dan ook. En ik mag de Reinaertsfietstocht organiseren met 10 mensen hoor. Dus oké. Maar nou denk ik dat de organisatie van een fietstocht, van de Reinaertsfietstocht of van de Dijken en Kreken Rally of de Matthäus Passion een best behoorlijke organisatie is. Dat heb je namelijk niet op 5 dagen even geregeld. In principe is het iets wat het hele jaar door georganiseerd wordt. Want je komt al vroeg in het jaar samen om eens te bepalen van oké, wat gaan we doen? Ja. We weten natuurlijk wat er ons te wachten staat. Dus je weet ook hoeveel werk er op ons te wachten staat. En uiteindelijk kunnen we, en dat is het fijne van de Rotary, je kunt dat altijd op de leden terugvallen als er vragen zijn of hulp nodig is of wat dan ook. En dat is er eigenlijk altijd wel. Of het nou de opbouw is van een podium in de basiliek of zoals bij de fietstocht, het bemannen van de stopplaatsen of wat dan ook. Iedereen heeft zijn kennissen en zijn kennis binnen eigenlijk de gemeente Hulst. En we gebruiken die kennis en kennissen ook waar we ze maar nodig hebben eigenlijk. Is die fietstocht dan ook elk jaar hetzelfde? Nee, die varieert. Want je wil ook voor de mensen een gevarieerd programma aanbieden. Dus afhankelijk natuurlijk van de opstelplaatsen. Dus wij zoeken dus eerst naar verenigingen, voornamelijk
in eerste instantie verenigingen die een jubileum hebben. In dit geval is dat bijvoorbeeld Sint-Jans, de fanfare van Sint-Jansteen. Ja. Bestaat 125 jaar, dus dat is dan een mooie locatie om die daarvan mee te laten profiteren. Op Kloosterzande is dat de carnavalstichting De Glorianen. Die bestaan 66 jaar, dus die hebben ook een jaar dat ze verschillende activiteiten ontplooien. Dus die hebben ons ook benaderd. En dan daaromheen zoeken we dan nog een aantal geschikte plaatsen, dat ook de afstanden een beetje goed verhouden tot elkaar. Ja. En daar zoeken we dan nog een aantal verenigingen en een vaste vereniging die bij ons altijd al jaren zitting heeft als Innerwiel. Dus dat is ook een serviceclub hier uit Zeeuws-Vlaanderen. Ja. En dan hebben we nog een doel gevonden. Dat is, dit jaar is dat de Wensambulance. Dus dan gaan we samen met Rotary-leden gaan we die opstapplaats bemannen. En, en dan is de opbrengst, die komt dan nog extra ten goede van de Wensambulance. Ja. En de Wensambulance, dat is, dit jaar is dat een van de meest vooruitgeschoven doelen waar we deze fietstocht voor organiseren. Ja, want het doel van de fietstocht is gewoon natuurlijk dat er geld ingezameld wordt voor een goed doel, wat jullie elk jaar kiezen, volgens mij. Ja. En in dit geval is dat de Wensambulance. Ja. En die willen jullie natuurlijk een stukje helpen met een stukje sponsoring. Of inderdaad sponsoring voor de fietstocht, maar dan kunnen doneren aan het goede doel. In dit geval de Wensambulance. Die stichting drijft ook op vrijwilligers, dat weten we ook, Wensambulance. Dus, maar goed, ze hebben natuurlijk al een ambulance, maar die moet onderhouden worden, er moet brandstof in enzovoort. Dus die hebben ook, die hebben buitenom dat ze hebben geld nodig. En kijk, daar willen wij ons graag voor inzetten. En de fietstocht daar voor het grootste deel aan spenderen, zeg maar. Ja. Ik vind het wel heel leuk dat jullie de fanfare, de 125-jarig bestaan van hun, de carnavalsvereniging, die verbinden aan de route die er natuurlijk is in eerste instantie als opstapplaats gebruiken. Maar daarmee ook een stukje verbinding richting andersoortige verenigingen natuurlijk leggen om ook die in het geheel te betrekken. Ja, dat klopt. Dat is wel leuk. Nou ben ik wel iets wat een fietser, maar nou niet helemaal een lange afstandsfietser. Hoeveel kilometers moet ik fietsen? We hebben best veel routes. Vanaf 25 kilometer tot 100 kilometer. Maar de meest populaire is eigenlijk wel de 60, zo rond de 60 kilometer. Ja. Maar de meeste mensen fietsen ook met een klein hulpmotortje tegenwoordig. Dus het is niet meer zoals... Dat wil ik dan nog weer net niet. Vroeger met één versnellingje 100 kilometer aangaan. Nee. We hebben dit jaar, dat is wel heel leuk om ook te vermelden, de Tourclub Hulst, die gaat de 100 kilometer rijden. Dat is de wielrenclub, neem ik aan. Dus dat zijn de fanatiekelingen en die gaan onze 100 kilometer dus rijden. En we hopen dat zoveel mogelijk tourclubs zich ook willen aansluiten. Want de 100 kilometer is natuurlijk het meeste werk om uit te zetten. Dat geloof ik, ja. Want het is de langste, maar het is ook leuk voor hun om zoiets te doen. En het is ook die opstapplaatsen, als er iets gevierd wordt bij een opstapplaats, hebben de mensen die meedoen aan de tocht daar ook extra veel lol van. Want er is heel veel activiteit. Er is, bij Sint-Jan is natuurlijk muziek. En niet alleen van Sint-Jan zelf, maar ze gaan ook anderen uitnodigen om muziek te maken. Bij de carnavalsvereniging zal het carnaval zijn, neem ik aan. Dus het is ook wel muziek misschien. Ik denk wel wat muziek. Dus ze beelden wel wat uit, Maar dat is ook de insteek. Dus als wij praten met de opstapplaatsen, vragen we ook van jongens, zorg voor ambiance. Dat is het belangrijkste voor de mensen die meedoen. Dat je ook niet alleen maar het fietsen beleeft, maar dat je ook de opstapplaatsen beleeft. En dat je echt daardoor ook een extra leuke dag hebt. Ja. Dus dat is een beetje... Klinkt heel erg leuk. Je had het ook over tussenstops, dat noemen jullie Vossenholen. Ja, dat is in het Reinaard-verhaal is dat natuurlijk heel mooi natuurlijk. Ja. Naast die 4 opstapplaatsen die natuurlijk uiteindelijk ook denk ik ook als tussenstop dienen als je natuurlijk op een andere opstapplaats bent gestart. Zijn er nog meer van dit soort stopplaatsen? Nee, in principe zijn het er 4. En die zijn zo eigenlijk verdeeld dat de afstanden nooit meer zijn dan een kilometer of 11, 12.
tussen de opstapplaatsen, anders moeten mensen wel heel ver fietsen. En, nou ja, dus het is zo is dat verdeeld over de route. En het is een beetje een klavertje 4 gedachten. Ja. Nou ja. En dat is eigenlijk een beetje de achterliggende gedachte ook. Ja, en met 4 is het te overzien. Dat past ook lekker in de routes. Is de ervaring. We hebben ook dus gedacht, misschien 3 of 5, maar dan wordt het toch alweer lastiger om het... Ja. En ook om alle opstapplaatsen dezelfde aandacht te kunnen geven. Want die routes, het mooiste is natuurlijk als langs alle 4 de plekken evenveel fietsers komen. En dat is natuurlijk, als je maar hele korte routes zou hebben, is dat al lastig. Dus die 60, dat is mooi, die gaat over alle 4. Maar heb je een 25 kilometer, dat is meestal de kinderroute noemen we dat dan. Ja. Die zal er maar 3 aan doen, bijvoorbeeld. En ze krijgen ook overal een stempel. En als ze dus hun stempelkaart volgen, dan krijgen ze op het einde van de rit, of afhankelijk waar ze opgestapt zijn, hebben ze toch het rondje gedaan, krijgen ze een aandenken, een vaantje van ons. Leuk. En dan, er zijn ook mensen bij, die sparen die echt, die melden ons aan. Is er dan ook iemand die nu voor de 27e keer mee gaat doen? Ja. Vraag ik me af. Ja, echt. Ja, echt. Ja, nee. Ik heb vorig jaar inderdaad met mensen staan praten die de 26 keer hadden meegedaan. Ja. Ik ga ervan uit dat ze erbij zijn. Maar er zijn heel veel mensen die heel trouw meedoen. En het leuke is ook dat je soms buren of oud-buren van elkaar die voor de fietstocht dus weer bij elkaar komen om de fietstocht mee te rijden. Ja. Of die verhuisd zijn naar andere regio's die dan toch terugkomen omdat ze met elkaar mee in de groepje. En wat ook nog een mooi opsteken dit jaar is, wij hebben van de UCI, dat is de wielerorganisatie die de wereldkampioenschappen in Hulst in 2026 gaan organiseren. Mogen we onder de deelnemers 6 weekendtickets verloten. En er zijn een soort VIP voor de kampioenschap bij te wonen. Ja. Dus dat was wel leuk ook. En dat is dan meegenomen ook natuurlijk. Ja, dat is hartstikke. Dat is een extra motivatie om inderdaad. Zeker misschien voor de tourclubs. Ik bedoel, maar die zijn misschien extra. Maar dat hoeft niet, want andere mensen kunnen ook geïnteresseerd zijn naar de cross. Want er worden ook veel mensen verwacht natuurlijk in 2026. Want ik weet inderdaad dat in Hulst natuurlijk een regelmatig terugkerend festijn groot ding is inderdaad. Waar heel veel mensen ook gewoon op afkomen, omdat het gewoon ook echt nu is het echt wereldkampioenschap. Dus het is we worden dus ook gesponsord door. Ze zijn heel actief in alles wat met fietsen te maken heeft. Dus de Rijnland Fietstocht paste daar perfect in. Paste daar natuurlijk heel mooi in. Kijk, dat is heel erg leuk. Daardoor hebben we dit jaar ook een extreem mooi vaantje, mag ik wel zeggen. Dus het is vorig jaar zijn we een beetje de mist in gegaan met de vaantjes. Dit jaar maken we het helemaal goed. Dus een extra reden om daar dus aan mee te doen. Ja. Wie kunnen daar aan meedoen? Wat kost dat en wanneer is het eigenlijk? Want dat is wel belangrijk, denk ik. Zaterdag 21 juni. Kijk. Ik zal het nog een keer zeggen. Zaterdag 21 juni. 21 juni, we starten om 10 uur. Je kunt opstappen tot 2 uur. Want de bedoeling is wel dat je zo voor 5 dat iedereen wel een beetje binnen is. Ja. De deelname kost €5. Dus dat valt hartstikke mee. Valt mee. En iedereen kan meedoen. We hebben echt, de jongste geen idee. Trouwens, die hoeven niet te betalen onder begeleiding tot 12 jaar. Maar ik dacht vorig jaar dat we iemand van 93 hadden die mee fietste. Terwijl het was vorig jaar niet fantastisch weer. Dus het is, dat is echt respect. Maar het is dus echt iedereen die mee kan. Ja. En het is inderdaad voor gewone fietsers, zeg maar. Al dan niet met ondersteuning natuurlijk. En natuurlijk ook voor wielren. Ja, zeker die 100 kilometer. Die rijden een aparte route, hè? Ja, dus die moeten niet te veel oponthoud hebben onderweg. Dus, maar de gewone routes, zeg maar van 25 tot 60 kilometer, dat zijn wij. Als fietsers. Ja, de niet zo heel veel fietsers en de wat meer frequentere fietsers, zeg maar, die kunnen dat prima doen natuurlijk. Ik vind het helemaal fantastisch. Kunnen jullie trouwens nog sponsoren gebruiken? Altijd. Ja.
Ja, zonder meer. Alleen het drukwerk en zo is allemaal nu wel gemaakt. Dus, dat snap ik. De 28e komt er natuurlijk ook aan volgend jaar. Dus sponsoren kunnen zich aanmelden voor volgend jaar ook al. Dus we zijn altijd op zoek naar dat is ook een actief iets. We zeggen dat ze ons wel trouw blijven. Hè? Ja, moet echt wel. Dus dat betekent dat het doel op zich, dat fietsen voor goede doelen, dat echt wel aanspreekt ook bij sponsoren. Ja. Maar ik denk dat er niet zo heel veel van dit soort fietstochten zijn in Zeeuws-Vlaanderen met als doel om geld binnen te halen voor een goed doel. Ja. Ik denk, er zijn natuurlijk genoeg dingen die georganiseerd worden. Alleen zo'n dag waarbij ook verenigingen en dergelijke als opstapplaats en dat er zoveel ambiance gemaakt wordt eigenlijk in een heel mooi stukje Nederland. Want dat is onze gemeente Hulst. En dat zie je gewoon niet zoveel. En ik denk dat we daar... ik ben zelf heel erg trots op de Reinhard Fietstocht. Het is gewoon... Ik denk dat dat ook zeker een van de leukste... we hebben hele leuke andere dingen. De Matthäus Passion ga ik ook ieder jaar naartoe. Dus dat vind ik ook fantastisch. Maar dit is wel... Het is heel laagdrempelig. Iedereen kan meedoen. We dienen een hoeveelheid goede doelen. Dus het is altijd... nooit maar één, maar altijd een hoeveelheid mensen die we blij kunnen maken met geld. En vooral lokale doelen ook, hè? Ja. Lokale doelen. Ja, dus eigenlijk altijd. Hè? Jullie organiseren dit nu? Wordt dit bijvoorbeeld ook gedaan door een Rotary in Noordoost-Groningen? Ik noem maar iets geks. Dat denk ik wel, maar dat weet ik niet zeker, eerlijk gezegd. Van de Rotaries waar we heel veel mee in contact staan, dus de Terneuzen en SAS. En daar weet ik van dat ze andere dingen organiseren. Ja. Ook hartstikke leuke dingen. Zoals hier in Axel, die badeentjes race die enorm aan is geslagen. Dus hele leuke dingen, maar Hulst is wel echt van... de Reinhard Fietstocht is het oudste evenement wat we doen. Leuk. Dat doen we het langst. Matthäus misschien ook, dat weet ik eerlijk gezegd ook niet. Nee, die zat ook al bij 25 hoor. Dus dat is ongeveer we hebben ook een lange traditie in ieder geval. Een hele lange traditie. Maar wij stemmen wel met 3 andere Rotary clubs in Zeeuws-Vlaanderen, stemmen we wel min of meer af. Want we gaan niet mekaars ideeën overnemen. Dat mag wel. Het is een goed overleg met elkaar. Ja, dus wij stemmen regelmatig af. En Oostburg heeft bijvoorbeeld de Lange Stangen wandeltocht. Ja. Die is ook heel succesvol. En zo heeft Westdorp, Zelzaten heeft ook leuke dingen. Ook leuke uiteraard. Mooi. Dus dat wordt wel afgestemd. Ja. Nog één keer de datum. 21 juni. 21 juni. Moet je van tevoren opgeven of kun je gewoon naar een opstapplaats? Je gaat naar een opstapplaats. Dus we gaan nu breed uit op Facebook, posters, de kabelkrant en via Rotary Hulst. Onze website zullen we wel kunnen vinden. Die kunnen jullie wel onderzetten, neem ik aan. Dat gaan we er zeker onderzetten. Dat is geen enkel probleem waar ze jullie kunnen Maar dan bij die opstapplaats meld je je aan, je betaalt je entree en je doet mee. Top. Je krijgt een routekaart voor het geval dat het misgaat. En het is onderweg bewegwijzerd met bordjes. Dus het is hoeft niet met een stukje papier aan het sturen. Het is geen puzzelrit. Dus het is gewoon een ontspannende dag voor iedereen. Ja. 21 juli, nog één keer. Ik hoop dat jullie fantastisch mooi weer hebben. Dat jullie ontiegelijk veel fietsers kunnen en ontvangen op die dag. Ja. En ik wens jullie veel succes daarbij. Dankjewel dat we hier mochten komen uitleggen. Dankjewel dat we hier mochten komen. En graag gedaan. Voor de kijkers, nogmaals 21 juni, de Reinhard Fietstocht van de Rotary. Ik dank jullie voor het kijken en ik wens jullie een fijne dag. Tot de volgende keer.